Laten we bidden. Hemelse Vader, nu staan wij stil bij het gesloten graf van uw Zoon. De dag dat de hoop geweken leek en de machten van de dood leken te hebben overwonnen. De wanhoop is voelbaar, overal in onze wereld en ook in onszelf. Schenk ons de hoop op uw morgen, de hoop dat uw licht zal overwinnen op de paasmorgen die komt. Dat vragen wij in naam van uw Zoon, Jezus Christus. Amen. We zingen gezang 591, alle versen.
We lezen Mattheüs 27, de versen 57 tot en met 66. Toen de avond gevallen was, arriveerde er een rijke man die uit Arimathea afkomstig was. Hij heette Jozef en was ook een leerling van Jezus geworden. Hij meldde zich bij Pilatus en vroeg hem om het lichaam van Jezus. Hierop gaf Pilatus bevel het aan hem af te staan. Jozef nam het lichaam mee, wikkelde het in zuiver linnen en legde het in het nieuwe rotsgraf dat hij voor zichzelf had laten uithouwen. Toen rolde hij een grote steen voor de ingang van het graf en vertrok. Maria uit Magdala en de andere Maria bleven achter. Ze waren tegenover het graf gaan zitten. De volgende dag, dus na de voorbereidingsdag, gingen de hoge priesters en de farizeeën samen naar Pilatus. Ze zeiden tegen hem: Heer, het schoot ons te binnen dat die bedrieger, toen hij nog leefde, gezegd heeft: na 3 dagen zal ik uit de dood opstaan. Geeft u alstublieft bevel om het graf tot de 3e dag te bewaken, anders komen zijn leerlingen hem heimelijk weghalen en zullen ze tegen het volk zeggen: hij is opgestaan uit de dood. En die laatste leugen zal nog erger zijn dan de eerste. Pilatus antwoordde: u kunt bewaking krijgen. Ga nu en regel het zo goed als u kunt. Ze gingen erheen en beveiligden het graf door het te verzegelen en er bewakers voor te zetten. Hoe zou het met de volgelingen van Jezus zijn op de dag na zijn dood aan het kruis? Het moet verschrikkelijk zijn. Ze hielden van hem. Ze hadden zulke grote verwachtingen van hem. En alles was in de loop van ongeveer 1 dag voorbij. De autoriteiten hadden razendsnel met hem afgerekend. Onvoorstelbaar. Het verdriet en de wanhoop moeten zo groot zijn. En die wanhoop en dat verdriet komen we vandaag de dag ook tegen. We lezen erover in de krant dat heel veel mensen met depressies en uitzichtloosheid kampen. Ook onder jongeren, juist onder jongeren lees ik soms. Dat is verschrikkelijk. Dit soort problemen moet je niet onderschatten. Het kan vreselijk zijn. En vaak is er helemaal geen reden voor aan te wijzen. De toekomst lijkt hen toe te lachen. En toch is er de depressie. Niet te redeneren. Een soort van macht die je in de greep neemt. En waaraan je niet kan ontsnappen. Alleen medicijnen resten nog. Maar het kan ook gebeuren dat er wel dingen zijn aan te wijzen die tot wanhoop geleid hebben. Verlies is zo'n reden. Een groot verlies van iemand van wie je houdt en die belangrijk voor je was. En eigenlijk nog steeds is. Het verlies van je dromen. Het verlies van je hoop in de toekomst. Immense teleurstelling, een overlijden, ziekte waardoor je je baan niet meer kunt uitoefenen. Je boerenbedrijf dat het niet redt. Een scheiding. Niets meer om voor te leven. Dat gevoel kan mensen in de afgrond duwen. En dat gevoel moet de gemeenschap rond Jezus ook hebben gehad. Zo stel ik mij voor. Er is geen enkele hoop meer. Het is allemaal voorbij. Voorgoed.
En toch zit er hoop in ons Bijbelgedeelte. En wel op een hele vreemde plaats. Een plek die je niet verwacht. De tegenstanders van Jezus, die mensen die ervoor gezorgd hebben dat hij aan het kruis belandde, die herinneren zich zijn woorden. Het schoot ons te binnen dat die bedrieger, toen hij nog leefde, gezegd heeft: na 3 dagen zal ik uit de dood worden opgewekt. Uitgerekend zij brengen deze woorden van Jezus op deze dag. Bij het gesloten graf weer boven. Het zijn niet de leerlingen, het zijn zijn tegenstanders. Zij laten een streepje licht vallen op deze dag. De woorden van Jezus klinken als een belofte uit het ondenkbare. Dat er iets staat te gebeuren waar wij niet mee rekenen. Jezus' woorden galmen nog na en wijzen naar de dag van morgen. Hoe de tegenstanders ook alles op alles zetten om dat te voorkomen. Die dag komt. Onstuitbaar. De woorden van Jezus zullen vervuld worden. En dat geldt ook voor ons. Want ook wij sidderen voor de dingen die er gebeuren in deze wereld. Er is zoveel vreselijks aan de hand. Maar er wacht een toekomst die wij ontvangen uit Gods hand. Dat leven wij tegemoet. En die kleine spoortjes licht die daarna verwijzen zijn al zichtbaar. Voor wie het wil zien. Voor wie blijft geloven. En vertrouwen hebben op de woorden van Jezus. We zingen nu gezang 599, alle versen.
gaan wij nu de kaarsen aansteken die hier staan. En dan beginnen we met het zingen van gezang 598, vers 1. In het Fries zingen we dat. En dan steken we een kaars aan, spreken we een bede bij uit. Dan zingen we het lied weer. Dan wordt er een tweede kaars aangestoken door de ouderling. Zingen we weer hetzelfde lied. Nee, weer een bede, weer hetzelfde lied. En dan de derde kaars. Weer een bede. En dan zingen we 4 keer dat lied dus uiteindelijk. En dan de afsluiting. Dat is het aansteken van de kaars. Kom je erbij staan? We zingen nu gezang 598, het eerste vers in het Fries. Voor degenen die ziek zijn. Mensen die lichamelijk en of geestelijk lijden. Wij bidden voor hen, voor wie het leven zijn glans heeft verloren. Zij die het niet meer zien zitten om verder te leven of leven met de wetenschap dat het niet meer lang duurt. Wij bidden voor hen. Genadig Heer, wees met hen en geef hen licht. We zingen, kom als het juiste is. Wij bidden voor iedereen die verdriet heeft, die iemand mist. Mensen die verder moeten in dit leven zonder die ander. Wilt u met hen zijn en hen uw hoop geven, dat u er altijd bent.
Wij bidden voor uw wereld, voor de mensen die leven in oorlogsgebieden, voor mensen die zuchten onder tirannie, voor uw schepping die lijdt onder de aantasting. Wij bidden voor onszelf. Help ons en sta ons bij. U weet en kent ons. Genees ons van de angst en leer ons geloven dat u er bent en dat uw ochtend zal komen. Leer ons vast te houden aan uw belofte. Dat juist waar de weg voor ons dood loopt, u een weg baant, door de dood heen, na de paasochtend, de ochtend van de opstanding van uw Zoon, als eerste van ons allen. Amen. We zingen nu Psalm 130, 3 en 4. Wij loven God,
omdat Hij het leven laat overwinnen. Wij loven God, omdat Hij zijn Zoon zal laten verschijnen. Wij loven God, omdat Hij zijn licht laat schijnen in ons hart. Amen.